Op VSO Herenwaard waren een aantal stoere computerprogrammeurs. Waarvan Vinnie de codeschrijver was. Vinnie, jongens, ik heb een hele goed idee. Wat nou is als we die codes invoeren? En een keertje deze uitproberen. Misschien kan we gebruiken die code voor juffrouw Ikra. Om de computer in te breken bij die juffrouw. Ja, kan. De jongens hadden het idee gekregen om de codes van Vinnie te gebruiken. Met de codes gingen ze inbreken bij hun lerares om zo iedereen een 10 te geven. De jongens gingen er gelijk mee aan de slag en hadden snel succes. Jongens, ik ben binnen. Ik ga nu iedereen een 10 geven. Goed zo. Op de VSO Herenwaard was juf Ikram bezig met nakijken. Valerie ook een 10. Jacoba ook een 10. En zij was verbaasd dat iedereen een 10 had voor hun proefwerk. Goedemorgen. Ik ben benieuwd wat de cijfers zijn. Ja. Kunt u ons misschien vertellen wat de cijfers van het proefwerk zijn? Ja. Nou klas, iedereen heeft een 10 gegeven. Yeah. De codes die Vinnie heeft geschreven. Geniaal. Ja, hij is gewoon geniaal. De tienen voor hun proefwerk waren in de pauzen het gesprek van de dag. Ik vind het een beetje jammer dat die jongens alleen met achter de computer bezig zijn. Leek alsof de meiden de computerjongens wel een beetje leuk vonden. Maar de jongens waren liever bezig met hun computers en haalden daar ook geintjes mee uit. Zoals net berichtjes sturen naar andere klasgenoten. Heb je gisteren op WAG gekeken? Tuurlijk. Nee, je hebt sms gekregen. Ja. Hè? Was dat een oproep? De tape aan Ramsa. Willen jullie naar de klas? Ik wil wat belangrijks vertellen. Hè? Kusjes? Ja. Sorry, we gaan even naar die vrouw praten wat aan de hand is. Oké. Kom mee. Goedemorgen, juffrouw. Goedemorgen. U wil met ons spreken? Kom eens aan het hè? Kom maar aan het. Oké, je hebt dit bericht gestuurd, maar kusjes ervoor. Nee, dat heb ik echt niet gestuurd. Nee, hoor, dat klopt niet. Er gebeuren hier heel vaak gekke dingen. En zo haalden de computerjongens allemaal kattenkwaad uit. Maar zij hadden ook een geheim wat ze vandaag tegen elkaar gingen vertellen. Jongens, ik moet iets bekennen. Ik heb een geheimpje. Wat voor geheim? Ik vind uit die andere een beetje leuk. Ik heb eigenlijk ook wel iemand die ik leuk vind. Ik ook. Ook wel erg leuk. Ik deze ook. En jou ook zo. Jongens, ik heb een voorstel. Wat nou is als we in hun laptops of computers en telefoons gaan inbreken, zodat we kunnen te weten komen wat ze allemaal leuk vinden en zo. Maar dat is privacy. Maar voor de liefde mag alles. Laten we het doen. Hoewel het tegen het recht op privacy was, besloten zij hun kennis van computers te gebruiken om in de smartphones van de meiden uit hun klas in te breken. Daar zagen zij wat de meiden leuk vonden. De volgende dag riepen zij de meiden bij elkaar. Ja, ik vraag me af waarom we moeten hierheen komen van de computerjongens. Ja, ze wouden ons iets belangrijks vertellen. Hé, hey, daar komen ze aan. Wat willen jullie ook vertellen? We hebben ingebroken in jullie gegevens. Ingebroken op onze computer, we hebben recht op privacy. Maar nu weet ik dat leuk vinden. Ik weet dat zij bonbons leuk vinden. Een Belgische bonbons, lekker, dat is mijn favoriet. Nou, die andere kun je iets laten zien. Je bent echt sterk. Appel is groen, geef me een zoen. Deze is blauw. Ik hou van jou. Ik heb gehoord dat je veel van bloemen houdt. En ook Vinnie had speciaal computercodes geschreven voor het meisje wat hij leuk vond. Oh, je hebt allemaal de codes voor me geschreven, dankjewel. Ik vind het hartstikke leuk. Zullen we naar het park gaan?
Ja. En zo hadden de computerjongens via een omweg toch de harten van klasgenoten veroverd.